Ik denk dat we vooral er eens van af moeten dat er een balans bestaat. Ik denk dat dat als eerste een soort van verruiming gaat geven of een opening gaat geven. Dat er fasen zijn in het leven. En in een bepaalde fase, bijvoorbeeld in de 20-30ers, dan gaat het volgens mij over het vinden van jezelf. Misschien is dat wel een mooie gedachtegang, dat om balans te krijgen, dat we misschien eens moeten stoppen met balans willen krijgen. Een ontmoeting kan je inspireren en je blik verbreden. In deze serie, waarin bijzondere ontmoetingen centraal staan, gaan we op zoek naar antwoorden op levensvragen die ons allemaal bezighouden. Welkom bij De Ontmoeting. Veel jonge mensen voelen de druk om alle ballen in de lucht te houden. Hoe hou je de balans tussen werk, vrienden, persoonlijke groei en iets betekenen in de wereld? In deze aflevering ontmoeten Suzanne en Emiel elkaar. Ze gaan het gesprek aan over de essentie van werkelijke balans. Hoe beïnvloeden onbewuste keuzes ons in werk, relaties en ontwikkeling? Wat zijn de grootste uitdagingen? En hoe leef je meer vanuit je hart? Hoi. Hey, Emiel. Suzanne. Leuk je te ontmoeten. Eens gelijks. Dus, ik heb er zin in. Ik ben benieuwd naar vandaag. Ja, ik ook. Zullen we gaan zitten? Ja, is goed. Een van mijn grootste uitdagingen is om alle verschillende ballen in mijn leven hoog te houden. Wat ik vooral bij mezelf merk, is dat ik mezelf spreekwoordelijk soms voorbij loop. Als we continu alles willen doen, dan is er altijd iets wat eronder lijdt. Dat betekent dat je als alles een mengpaneel is van een DJ, dat we bepaalde schuiven gewoon net ietsjes meer naar beneden moeten doen. En daar als samenleving ook helemaal ja tegen zeggen. Welke balans vind jij dan het meest ingewikkeld? Laat ik de grote ballen even noemen waar nog kleinere in zitten. Maar werk, relatie, zometeen ouderschap, het huishouden. Zelf vrij idealistisch, doe graag stukjes vrijwilligerswerk. Zet me ook in voor passieprojecten die ik belangrijk vind. En ik vind het heel belangrijk om voor andere mensen klaar te staan. En dat is soms een balans die ik moeilijk kan houden. In jouw verhaal komt in me op, waar ben jij? Waar ben jij? Ik besta denk ik heel erg tussen al die verschillende dingen. Eigenlijk een beetje overal en nergens, om maar zo te zeggen. Ja, dat is grappig. Ik ben iemand die dus heel goed kan kiezen. Ik heb zelf ook best wel wel een goede periode ervaren hoe het is om niet in verbinding te staan met mij. En dat voelt zo, tenminste voor mij dan, zo leeg en zo misschien ook wel angstig. Dat ik dacht, dit ga ik niet meer doen. Ik mag alles doen, maar niet ten koste van mij. En ik kwam er toen wel achter dat ik veel minder kan dan dat ik misschien hoopte dat ik zou kunnen. In mijn eigen leven heb ik op dit moment gewoon een hele duidelijke keuze. Ik ben samen met Desiree zijn we eigenlijk nog in de kinderschoenen van onze organisatie, het Ja-instituut. Als organisatie zitten wij samen in de fase van de jonge ouders. Ik heb ook 2 kinderen, een zoon van 9 en een dochter van 7. En daar zit ik dat ook. Dus voor mij is het op dit moment even heel simpel. Ik ben of moeder van mijn kinderen of moeder van mijn organisatie. Voor een groot deel komt het in mijn geval door passie. Gewoon passie en puur enthousiasme. Omdat ik op sommige dingen ben ik gewoon echt een jonge puppy. En dan hoor ik iets en of heb ik zelf een idee en dan denk ik, ja, super gaaf, dat wil ik, dan laten we dat gaan doen. En dan spring ik er vol bovenop. En daardoor zoek ik soms onbewust die grens op. Dus dan realiseer ik me niet, oh maar wacht, mijn bordje zit eigenlijk al vol. En dan moet ik ineens weer opnieuw gaan kijken van oké, maar past het wel, past het niet, moeten er misschien dingen weg? Op het moment dat ik terug naar mijn gevoel kan gaan in dat soort momenten, dat opent überhaupt de deur naar een oplossing. Als ik dat niet doe en alleen maar in mijn hoofd door blijf gaan, dan ga ik door totdat ik niet meer kan of erbij neerval. En dat is altijd het meest desastreuze wat me maar kan overkomen. Dan probeer ik het allemaal goed te doen, maar doordat ik in mijn hoofd blijf en denk van, ik kan het allemaal wel en ik los het wel op, ga ik voorbij aan mijn emoties. Terwijl die emoties logischerwijs aan me aan het vreten zijn, zeggen van hey, doe nou eens rustig aan of ik ben gestrest. En door daar aan voorbij te gaan word ik alleen maar
inefficiënt. Ik werk hier natuurlijk mee en ik vind het allerleukste om te doen. Dus dan praat ik mij heel gelukkig dat ik met veel mensen nog deze kennis kan gaan leren toepassen in het lijf. En aan de ene kant is het ook verdrietig. Tenminste, ik vind het ook verdrietig dat we dus ergens een spoor hebben gemaakt, een afslag in de mensheid hebben genomen. Dat we gewoon niet meer ons thuis voelen bij onze menselijke emoties. En dat vind ik ook verdrietig, moet ik zeggen. Ja. Maar ja, als we ons bewust zijn dat we die afslag hebben genomen, kunnen we er ook weer naartoe gaan. Ik denk dat dat weer heel mooi is. Ik denk dat een voorbeeld is wat veel mensen zullen herkennen, is het voorbeeld van de verjaardag. Daar waar we onze agenda al vol hebben, dan komen dat soort dingen er vaak ook nog bij. Terwijl het niet altijd iets is wat ons op dat moment uitkomt, of waar we zelf heel veel zin in hebben. En dat staat helemaal los van de relatie met die ander. Maar we voelen dan een druk dat we er moeten zijn, want ja, we hebben toch een goede band samen, dus dan moet ik daar toch zijn. Dus als we dan zo'n uitnodiging krijgen, durven we bijna geen nee te zeggen. Ik denk dat dat een mooi voorbeeld is om juist ook in goede vriendschappen met elkaar af te gaan spreken. Hoe kunnen we gaan leren samen dat jij en ik onze grenzen gaan bewaken? Durven wij het gewoon eens een jaar lang, ik zeg maar wat. Want als je gaat oefenen moet je niet een week oefenen, want dan heb je niet zoveel. Maar gewoon een jaar lang ook eens nee tegen elkaar te gaan zeggen. En dan samen te gaan ervaren, wat doet die nee als ik hem aan jou geef? Wat doet het dan nu met jou? Ook voor volwassenen denk ik dat dat gewoon ontzettend belangrijk is. Dat we gewoon weer eens mogen gaan oefenen met elkaar. Gewoon mag ik eens oefenen met jou om dus mijn grenzen aan te geven. Ja. Of mag ik oefenen met jou om mijn werk? Oké, ik heb nu een afspraak, maar mag ik eens oefenen met jou om mijn afspraak eens een keer niet na te komen? Ja. En wat doet dat dan met ons? Ja, zeker. Als het wat natuurlijker gaat voelen om dus nee te gaan zeggen, niet tegen de ander, dat is ook zo'n bekende uitspraak, hè, maar voor jezelf. Dus de nee tegen de ander als ja voor jouzelf. En als je dat vooraf met elkaar afspreekt, dan wordt het ook veilig om te blijven oefenen. En dan als het in een goede vriendschap lukt, dan lukt het misschien ook wel eens een keer op je werk. Of dan lukt het misschien ook wel eens een keer tegen je kinderen. Of tegen je ouders. Dit opent trouwens wel een prachtig veld. Want als jou dat lukt, dan ga je in jouzelf, want het zit allemaal in jou, krijg je een leven wat eerst gebaseerd was op angst. Namelijk, ik moet hieraan voldoen, ik moet dit doen, want anders. Dat is allemaal angst. Dat noemen we ook wel binding. Dat je sociale contacten hebt, niet op basis van verbinding, maar op basis van binding. Op basis van tradities en gewoonten. Op zo hoort het en zo doen we het. Maar daar heb je eigenlijk uit te stappen, zodat je een beweging vanuit vertrouwen kan krijgen. Dat jij weet, maar ik kom wel en ik kom ook echt, alleen vandaag kan ik niet. Dus het nodigt uit om het korte termijn denken, wat sowieso helemaal gebonden en dat is gebaseerd volledig op angst, dat je daaruit gaat stappen en de zoektocht naar vertrouwen te gaan openen. Het allerslechtste scenario is dat ik buitengesloten raak. Dat ik niet meer aangesloten ben bij andere mensen. Dat ik inderdaad niet geaccepteerd word. Dat mensen bijna niks met me te maken zouden willen hebben, me afkeuren. Ik ben heel sociaal gedreven. Ik vind het geweldig om samen te zijn met andere mensen, om samen te werken, om dingen op te bouwen, om te verbinden, om te zien wat eruit voortkomt als mensen samenkomen. Daar ga ik op aan, daar krijg ik energie van. En ja, het tegenovergestelde zou me dus inderdaad gigantisch veel pijn doen. Is dat niet heel spannend? Ik lijk te zien dat er een soort van grote levensgebeurtenis moet plaatsvinden voor jou om definitief echt die weg naar binnen te maken. Dus dat of het overlijden van een van onze ouders, of dus het krijgen van kinderen, dus het doorgeven van het leven zelf, een grote burn-out, een ernstige ziekte, een verkeersongeval. Dus dat soort elementen, dat je
echt geen andere keuze meer hebt, dan is de andere route in te gaan. Dus zo spannend of zo moeilijk vinden we het. Op het moment dat ik vastloop, dan, om de metafoor een beetje op te rekken, voelt het niet alleen maar als balletjes, maar dan voelt het een beetje als deegballetjes. Die ik dan tegen elkaar aangegooid heb en waardoor het ineens één hele grote klomp wordt, waarvan ik van de gekkigheid niet weet wat ik ermee aan moet. En dan is er inderdaad de kunst om het weer uit elkaar te pluizen, te kijken van oké, maar welke dingen zijn er nou allemaal? En vanuit dat overzicht ben ik dan vaak wel weer in staat om echt de prioriteit te stellen. Dit is nu belangrijk, dit nu niet. Dit kan wachten, dit niet. En dat moet ik wel heel vaak doen. Wat interessant is, want ik ben er eigenlijk helemaal niet zo goed in. Het zal voor mij ook te maken hebben, ik heb een tijdje geleden, wel toen ik al in de 20 was, diagnose ADHD gekregen. Dat zorgt er gewoon voor dat ik soms anders werk op het gebied van taken. En het voorbeeld wat jij geeft, als ik mezelf niet aanzet tot sommige dingen, dan gebeurt het gewoon niet. Ja. Dus ja, daarin werkt dat voor mij gewoon niet zo. Ik kan niet zeggen, ik ga het doen wanneer ik er zin in heb. Want dat kan zijn dat dat nooit is. Ja, en dan? En daar heb ik andere mensen ook mee. Er zijn andere mensen die op mij vertrouwen. Maar dan zit je eigenlijk ook een soort van in de freeze. Dan kom je niet in beweging. Ja. Ja, ik heb sowieso een periode in mijn leven gehad waarvan ik echt dacht, nu is het klaar, dit red ik niet meer. En ik was op dat moment ook echt flink verwijderd van mijzelf. Ik heb mezelf toen op een bepaald moment ook toestemming gegeven dat als het leven voor mij hier zou stoppen, dan is dat wat het is. Dan heb ik daar vrede mee. En mede zo ben ik uiteindelijk ook op het Ja-instituut gekomen, waarvanuit ik nu werkzaam ben, is om ook die hele, wat we dan noemen, die hele donkere kanten, om daar gewoon eens ja tegen te zeggen. Want daardoor gaf ik mij ook toestemming om gewoon vrij te gaan onderzoeken, wat wil er in mij nou echt bewogen worden? Want als je ergens tegen blijft vechten, ook tegen die hele donkere kanten, dan blijft het eigenlijk voor langere tijd aan je trekken. Maar als je er eens openlijk mee kan gaan zoeken, dan kom je vanzelf, het lichaam wijst je dan een weg. Ik ben gaan reizen en ook naar gebieden waar ik de talen niet kende, waar ik de weg natuurlijk al helemaal niet kende. Maar daardoor werd ik ook op mijn lichaam toegeworpen. Dus juist door gaan reizen, elke keer in de zoektocht naar mijzelf, in een hele onbekende omgeving, heb ik daar over mijzelf en de signalen van mijn lichaam op dat moment het meest geleerd. Om me heen zie ik dat heel veel leeftijdsgenoten van ons ook in de freeze zitten. En dat zien we niet omdat we alles vol plannen. En dan en met werk en met dit en met dit en met dit. Maar eigenlijk helemaal vast binnen dat alles. En ook eigenlijk niet de beweging van de adem. Die zit hier en eigenlijk niet eens meer daar. Dat we ook niet eens meer weten hoe we los kunnen laten, hoe we kunnen uitademen. Die zoektocht ingaan. Ja, ik herken de zoektocht die je beschrijft. En dat heb ik op mijn eigen manier inderdaad ook doorwandeld. Op zoek naar antwoorden geweest in filosofie, psychologie, spiritualiteit en allerlei verschillende velden en vlakken. En voor mij inderdaad, de conclusie waar ik tot gekomen ben, is dat het stukje waar ik het net over had, heeft in mijn geval echt alleen maar te maken met die ADHD, met die diagnose. Hoe kan ik dat weten? Door het hele simpele feit dat op het moment dat ik medicatie gebruik die ervoor zorgt dat mijn dopamine-niveaus toenemen, dan is het weg. Dan heb ik nergens last meer van. En dan functioneer ik ineens, vastgelegd met testen en dergelijke, functioneer ik ineens op een niveau wat verwacht wordt in deze maatschappij van de meeste mensen. Ja, maar dat is interessant wat je zegt. Want dat is precies volgens mij het probleem. Mm-hmm. Dat we ergens een verwachting hebben dat er überhaupt een niveau is waar we op zouden moeten functioneren. Zeker. En ik denk dat het welzijn van ieder individu en dus ook als collectief enorm gaat toenemen als dat niveau, als die verwachting er niet meer gaat zijn. Ik word al duizelig van jouw verhaal. Sterker nog, ik vind het heel knap dat jij je schoenen kan vullen, maar ik zou er niet in willen staan. Omdat ik zou ook duizelig worden. Ja. En om dat dan vol te houden, dan hebben we medicatie nodig. Volgens mij klopt dat niet.
Nee, dat is zelf waarom ik ook de keuze heb gemaakt om er uiteindelijk mee te stoppen. Om het op een andere manier op te lossen. Wat voor mij eigenlijk belangrijker geworden is niet zozeer kijken naar hoe kan die medicatie het oplossen. Maar hoe kan ik mijn talenten inzetten op een manier dat de wereld er zoveel mogelijk aan heeft. Maar wel op een manier dat het werkt in de maatschappij. En daar zit een grotendeels simpel antwoord op en dat is samenwerken. Ik ben heel erg op zoek en heb mijn leven nu zo ingericht dat ik vooral heel veel projecten en dingen doe samen met andere mensen. Ja. Mensen die goed zijn in de dingen waar ik wat minder goed in ben. En op die manier los ik het uiteindelijk op. Ja. Omdat als ik inderdaad in die executive dysfunction zit, wat ik net beschreef, dat ik een soort van bevries inderdaad. Dan is het allermakkelijkste als iemand anders me eruit haalt. En dan is het wel mogelijk. Alleen zelf heb ik op dat moment die mogelijkheid niet. Ik denk dat de maatschappij wel een beetje vervormd is op dit moment. Als ik kijk hoeveel leeftijdsgenoten er zijn die zichzelf bewust of onbewust meten aan idolen toch eigenlijk. Want uiteindelijk maakt het niet uit of ik nou het filmpje van die influencer zie met zijn of haar perfecte leven. Of dat ik van een vriend of vriendin dat zie met zijn of haar waarschijnlijk ook perfect gemaakte leven. En dat schept een verwachting dat we allemaal zo'n perfect leven moeten kunnen leiden. Ja, daar worden we dagelijks mee geconfronteerd. Dat is waarom ik zelf ook heel erg geloof in persoonlijke ontmoetingen. Waarom ik het heel belangrijk vind om daadwerkelijk de mensen om je heen te zien. Dat zijn de mensen waar je, als je überhaupt al aan iemand anders moet meten, zijn dat misschien eerder de mensen waar je aan moet meten. Ik vind het mooi inderdaad wat je zegt, dat je zo goed bij jezelf kan blijven. En dat vind ik soms wel lastig. Mijn visie is dat mensen eigenlijk tot veel meer in staat zijn dan we zelf denken dat we zijn. Als we vanuit daar gaan leren, dus om het zenuwstelsel te gaan reguleren. En dus naar binnen te gaan en te gaan zoeken van wanneer voel ik me veilig in mij en wanneer niet. Dus die grenzen op te gaan. Dat je dan toegang gaat krijgen tot ook al die emoties die er mogelijk onder liggen, waardoor jij steeds naar je hoofd gaat. Het valt ook vaak op zijn plek. Het komt wel goed. En zolang ik er zelf maar bewust bij aanwezig ben en zoveel mogelijk open en eerlijk ben over wat er in mij gaande is, dan maakt het soms ook niet uit dat ik zo'n bal laat vallen. Want dan heb ik alsnog mensen waar ik op kan leunen. En dan krijg ik gewoon even een aai over mijn rug. Dan kan ik even wat tranen laten en dan kan ik ook zeggen van oké, het is nu ook even te veel. En dan is het soms met pijn in mijn hart een aantal dingen wegstrepen in mijn agenda. Maar ik leef daarna nog. De mensen van wie ik hou zijn er nog. Ik leef in ontzettende welvaart en dankbaarheid. En door daar echt regelmatig naar terug te grijpen, dat is denk ik het geheim, om maar zo te zeggen, van dat ik het toch weet te bolwerken. Ondanks dat het niet altijd voelt alsof dat lukt. Op de vraag hoe dankbaar ik ben op dit moment voor mijn eigen leven, dat raakt me. Waarom? Omdat ik ontzettend dankbaar ben. En het is juist ook dat daar we vrienden gaan worden met de dingen die we niet willen. Met de dingen waar we bang voor zijn. Met de dingen waar we misschien tegen gaan vechten. Als het ons lukt om daar vrienden mee te worden, dan gaat de zon schijnen. Maar dan elke dag. Want dan is er geen gevecht meer in jouzelf. Het geeft alles. En ik ben echt daarin mezelf gewoon zo ontzettend dankbaar. Elke seconde weer. Dat ik het mezelf heb gegund. Wat heeft het jou eigenlijk allemaal gebracht dat je nu op deze manier leeft? Alles. Maar echt, ik heb niet een ander woord. Het heeft me alles gebracht. Het heeft me zoveel rijkdom gebracht. Vooral natuurlijk in mij. Want ik ben mijn grootste vriend geworden. Dus als je het hebt over plezier. Ik ervaar met alles wat ik doe alleen maar plezier. Maar daar is wel veel moed voor nodig. Dus het is ook durven je niet verantwoordelijk voelen voor het redden van het leed van de wereld.
Want dat is niet in mijn machten. Ja. Maar ik kan wel mijn eigen leed redden. En daardoor kan ik dienstbaarder zijn dan anderen. Maar dan niet vanuit lijden of slachtofferschap, maar vanuit plezier. Mooi, dat klinkt goed. Ja, het stukje plezier, dat herken ik nog wel. De rest van de balans, dat is voor mij nog een flinke zoektocht. Ja. Mooi, dankjewel in ieder geval voor je woorden en je advies. Zeker. Ja, graag gedaan. Ja. En ik wens je een heerlijke zoektocht. Zeker. Maar leuk je ontmoet en gesproken te hebben. Ja, wederzijds. Dankjewel Susanne, wat Ja. een fijn gesprek. Voor het gesprek. Ja, zeker. Dankjewel. Dankjewel. Goeie reis nog. En wie weet, Zeker. tot de volgende keer. Tot de volgende keer.